Sinds ik hier woon ben ik al heel erg onder de indruk van Doetie en haar geitjes. Eten tussen de geiten. Op een geitenhouderij van Doetie Trinks in Oud-Woord wie het toonsje te doen een pop-up diner. De pleats leidt onder een vergrut glas vanwege ontbrekkende vergunnings, maar dit seizoen stie in het teken van heel wat oors. En daar is de boerin Grutskop. Het jouwt mij een soort voldoening of een bekroning. Een blij gevoel in ieder geval, dat de meesten zo genieten. Jouw Piet kan zo goed eten maatje. Dus dat is altijd heel erg leuk om te proeven, want dan wist weer, zo kan iets proeven. Je kan alles, als jouw Piet het onraakt, dan wordt het eigenlijk nog 10 keer lekkerder haast dan wat het is. We hebben leven van Guide, alle cheeses. Dus we beginnen met een soort krokantbakje, mooie Guide-lever. Een soesje met Guide cheese. Dan hebben we voorgerecht met alweer lokale groentetjes en verse Guide cheese. Zo geven we terug, een beetje Guide nek zelfs. Die hebben we heel langzaam gaard. En een mooi dessertje van Guide. Heerlijk, ja, het is echt heel lekker. Ja, geitenkaas kun je in vele soorten proeven. Het is natuurlijk wel heel schattig dat je hier de babygeitjes hebt en daar de grote geiten. We hebben net ook nog even in de wei gekeken, dus heel leuk. Doetie Hawiese van Borkjen stiet al een tiert onder druk. Maar uit het dorp krijgt ze een soort stiepe. Zij zetten een bezwaarde inwoner een petitie op om haar te helpen. Omdat Doetie eigenlijk in mijn ogen ook een heel mooi bedrijf heeft. Eigenlijk precies hoe de overheid het wil. Met prachtige geitjes, een prachtige rijk weiland wat ze heeft. Ja, wat willen we dan nog meer? Waarom komt zij dan zo in de problemen met vergunningen? We hebben natuurlijk ook wel heel erg last van regelgeving vanuit Den Haag. En dat is eigenlijk wat ik last van heb, van de hele stikstofgedoe. Dus ik hoop dat het ooit goed komt. Want dat is wel een rot ding. Ik wil alleen maar aan Doetie meegeven dat ik ontzettend trots op haar ben. En dat ik het een hele bijzondere vrouw vind. En dat ze niet moet stoppen. Dat ze door moet gaan.